wie het al beter waren, juster. De temperaturen lijnen wat hoger, de zinnen weer er van de morgen aardig bij. Maar het blijft toch wel wisselvallig. Joen en vannacht, joen nog flinke droge perioden, maar vannacht vanuit het zuidwesten waait rein. En dan krijgt het waar ik sta gewoon een buiig karakter. En dan de temperaturen, 6 of zo'n graden, best wel heeg. Ik voor deze tijd van het jaar. De wind komt nog altijd in het zuidelijke richting. En die is matig en vrij krachtig in het kust- en maatgebied. Dus die helpt weer aan, zuid-zuidoost. Morgen dag. Een dag met pittige buien. Kon ze op tonger, kon ze op hagel misschien wel. Maar let er ik weer eens even wat zinnen. En die zinnen kunnen er al eens even tussen terugkomen hoe dag. Maar ik denk de meeste zinnen en het meest droege waar, let er in de middag en in de joentijd. De temperaturen morgen 12 en 14 graden, gewoon voor de tijd van het jaar. En de wind die komt morgen weer uit zuidelijke richting waaien. Matig of zwak, maar die kan eerst nog wel eens even wat sterker wijzen. Vooral in het kustgebied een vrij krachtige wind uit zuidelijke richting. Zetten we terug naar de joentijd en de nacht, dan lijkt het aardig droog te blijven. En dan het vooruitzicht. Op vrijdag een temperatuur zomaar bij de 13 graden hinnen. Een meest droge dag wat zo'n hier licht buiken wezen matten. En de temperaturen, ik zou het altijd zomaar bij de 13 graden hinnen. Ja, en de wind wat meer uit het zuidwesten waait. Sneeuwen. Ik kan buiken, maar nog net al te volle wetter, flinke droge perioden, de zinnen erbij en de temperatuur op sneeuw zomaar bij de 12 graden hinnen. De wind komt dan niet meer uit het westen waaien. En s'nachts wordt het een verhaal van rein, buiig waar. Ik denk dat de zinnen het net redt of nauwelijks en de temperatuur wel weer hoger, zo'n 14 graden. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.